In een soort van vlaag van verstandsverbijstering, denk ik. Of dronkenmans gepraat. Het was van tevoren een dag die ik niet geheel onbezorgd tegemoet zag. Na Revolver, Sgt. Pepper's Magical Mystery Tour en The White Album beginnen de Analogs aan hun laatste grote klus, Abbey Road. Precies 50 jaar geleden uitgekomen, het laatste studioalbum dat de Beatles maakten. They are not the Beatles, so they won't sound just like them. They won't be wearing the clothes. Only the Beatles could sound like the Beatles, but these Dutchmen are going to have a go at recording Abbey Road from start to finish. Ja, Abbey Road en Abbey Road. Dus het was wel weer een nieuwe piek in muzikantschap. Want dat is een plek waar je sowieso als jongen niet verwacht ooit te komen. En toen dachten we in een soort van brainstorm, wat is nou een mooie, bijzondere plek voor Abbey Road? Ik weet niet meer precies hoe dat tot stand gekomen is, maar er werd gesuggereerd in Abbey Road Studios. Dat denk je niet direct aan, want we weten allemaal dat we een bepaalde omvang nodig hebben met de productie qua stage en instrumentarium en noem alles erop. Want ik had het min of meer in mijn hoofd in Studio 2. Ik denk, dat gaat nooit lukken. Maar Studio 1 is natuurlijk een grootste studio in Europa, dus ja, dat kon het. Dus we hebben nu die mooie mix gevonden van 2 en 1. In 1931, the EMI company in England bought an old house here, built in about 1830, so it was about 100 years old. It was a house, a residence, and they had the purpose of converting it into a recording studio. And the old house is still here, it's what you see from the street. It just looks like an old, nice house with a driveway. But behind it, EMI built the recording rooms. Elgar conducted the orchestra for the opening in 1931, and it's been here for now 88 years. But the Beatles came here in 1962 because it was the recording studio for their company, for, you know, the company that they signed to, Parlophone EMI. So they ended up doing all their recording here, and in the process, put it on the world map. So it's now the most famous recording studio in the world, and it's entirely because of the Beatles, but really it's a company recording studio. Though they called their last album Abbey Road, and it appears to be like a homage to the recording studio that they had worked in for so long, they actually were fed up coming here. It wasn't really where they wanted to record. They wanted to record in their own space, you know, where they could do what they liked, and they could just smoke joints and drink and have friends in and, you know, still work, still be focused, but have it more relaxed. I was in the Let It Be session, the studio in Apple, and I sat there for the longest time just watching them work. And they were working with other people. And George Martin started to feel that him and the Beatles were kind of finished. And there would be stacks of 2-inch tape, just all the way up to the ceiling. And they would just rehearse things. They kept the tapes running all the time. And they would work on something for a while and work on it pretty soon. And said, Paul would say, hey, let's hear that back. You know, they were playing like a live band. That's all. I don't know what else to say about it. And they immediately began to think about the possibility of doing some kind of a return to live performance. And they spent the whole of the month of January '69 being filmed for as rehearsing for this thing that in the end never happened. And the concept is that they will set up in the middle of nowhere in a desert and invite everybody in the world to come see them play live. But initially it was going to be a TV special, but if it isn't going to be a TV special, what is going to be the climax to this film? The producer, Dennis O'Dell, was suggesting an amphitheater in Zabratha in Tripoli, a beautiful place in Libya. Ultimately, they decided they wouldn't go to Libya, they'd go up on the roof. By the time they got up to the door, it still wasn't for sure that they were going to walk out through that thing. I understand that it was a very, very last-minute thing to the respect of them even going out there. Of the four of them, the one who was least keen to go up and play on the roof was Paul. There's Yoko and Maureen, myself, and Chris O'Dell.
back there. And the only person you can't see is like Billy Preston down here and maybe Alan Parsons working with the sound over there. So as soon as they started playing, you could feel something happening. And Paul would look at John or John would look at Paul. And I swear, it was like they were saying, you know what? This is us. We were a live band. We started out this way. We've been friends for so long. We've gone through so much together. And you know what? This is what we really are. We're a good rock and roll band. And I honestly think that the seed was planted that became Abbey Road. The last one they recorded was Abbey Road, but the last one they released was Let It Be, which was the earlier material finally coming out. Because we were just getting the footage we needed for the film, we needed the live performance, but we were given a moment that went down in history that none of us were anticipating that. It was something that we never knew that we'd be just a handful of people, just a few feet away, seeing this, and probably the most historical moment in rock and roll. But even if you were on the street, you wouldn't necessarily know it was the Beatles because the songs were all new, they weren't doing any hits. They were doing songs nobody had heard. So people on the street had to be told, oh, that's the Beatles up there. Oh, is that the Beatles up there? Pity we can't see them. So they hit the last note that day. They turned around and walked down the stairs, and me and Yoko followed them down the stairs, and we didn't say a word. And everybody went to their own offices, and I just felt like it was an end of an era. So the Beatles were just drifting slightly as a group because there were so many other things going on at the same time. The Let It Be thing looked like that was going to be the end. That was the last recording. And all the things that were down in Let It Be, I just don't think they wanted to end up that way. I think they felt that unity, and I think that was the driving force for Paul to be so wanting to do Abbey Road, doing one more thing as a band. But around June of 1969, Paul McCartney phoned George Martin and said that the Beatles unanimously had agreed that they needed another set of sessions and they wanted to book time at EMI, and said to George, will you come and produce it? And George said, like we used to work? And Paul said, yeah. They were already beginning to call it the old days. I heard the Beatles again, I felt. And I really hadn't felt that I'd really, that was just, I couldn't believe it. I love that album. And I think they all expected there to be another one. But it turned out quite quickly that actually that was the last one. And in the end, the love you take is equal to the love you make. It's an incredible artistic high to finish with. The Beatles always, they knew when to stop. Kijk, sowieso was Abbey Road, we zijn er natuurlijk maanden mee bezig al, was echt een serieuze uitdaging. Want het is echt een super gecompliceerd album om live te spelen. Het was ook gecompliceerd om het te creëren. Die medleys met name, er zit zoveel bizarre tempowisselingen in. En er zijn zoveel harmonies waar je, terwijl je speelt, ook gecompliceerde koortjes moet zingen of zangpartijen moet zingen. Het is echt wel een soort van echte bitch. Nou, en dan heb je dus het Here Come the Sun King. Dat moeten of wij drieën doen, of Felix en jullie, of Felix en wij. Het is gewoon dat eindakkoord. Ja, het idee was dat hij een Bico de gitaar zou doen en dat dan bij de Polythene Pen heb je dat jam. En dan heb ik mijn handen vrij. Dus dat zou... Bijzonder aan Abbey Road vind ik dat het klinkt als een 70s plaat door de opnametechnieken die veranderd waren. Ze gingen van 4 sporen naar 8 sporen. En door die opnametechniek kwamen ook die koortjes, die werden veel meer sophisticated. Zoals Because, klonk ineens allemaal heel groot en breed.
spelen is niet zo verschrikkelijk lastig. Het zingen is niet per se zo verschrikkelijk lastig. Maar om het tegelijkertijd te doen... Wacht even, ik help. Ik hoor helemaal niets. Kan het? Dat je de plug er niet in hebt. Want ik had die... Je moet natuurlijk voor elk nummer iemand kiezen die het gaat zingen. En we hebben voor deze keer ervoor gekozen om dat in onze eigen studio te doen. En dan instrumentale versies van de nummers. En dan iedereen die zeg maar een poging tot leadzang wilde doen, die mocht dat dan doen. Zo, vals hè? Oh ja. Ja, daar weet ik al niet of ik die met de kop moet doen of niet. En Lennon doet nooit precies wat je verwacht. Hij wil altijd een beetje met zijn timing, gaat een beetje schuiven. En dan is er altijd wel weer wat geluidjes hierbij. En doet hij daar weer wat, en doet hij daar weer wat. Dus dan heb je bijvoorbeeld Come Together, dat Felix heeft het gezongen, ik heb het gezongen. Nou ja, weet je wel, er zijn een paar andere nummers waar dan 4, 5 mensen een poging hebben gedaan. En dan gingen we gewoon terug luisteren. Wie de beste, of niet per se de beste, maar de meest geschikte lead-optie was. En dat is in 90% van de gevallen logisch, want Felix heeft meer de John-stem en ik meer de Paul-stem. Wie doet dan de lage stem, wie doet dan de middelstem, weet je wel? Dus dat hebben we ook gedaan. Dus dan heb ik bijvoorbeeld alle 3 backings gedaan en Bart heeft alle 3 backings gedaan en Fred heeft alle 3 backings gedaan. En dan gingen we kleurtjes maken. Dus gewoon echt van, oké, nu is Bart de hoogste en Fred de midden en Diederik de onderste. Het is een soort van, hoe noem je dat, een soort van matrixje met allemaal opties. En zo konden we best wel bij de kleur van de plaat komen, zeg maar. Here comes the sun and I say it's alright. Nou, dat wordt wel de stemmen in conditie houden. En, Ja, het is pittig, hè, dit? Ja, dat is een andere koek dan wat we tot nu toe hebben gedaan, hè? Ja, zeker, absoluut. Dit is de moeilijkste die we ooit gedaan hebben. Little darling, it seems like years since it's been clear. Here comes the sun. Here comes the sun. And I say it's alright. I think that the Beatles would actually have great respect for this. I can imagine how the Beatles feel about some of the cover bands that try to look like them and act like them. Here's a band, the Analogs, is just presenting the essence and the heart of what the Beatles were. The Beatles never called it Abbey Road. When they were talking about going into record, what are we doing Tuesday night? Are we going into EMI? That's what they meant. They meant this place, EMI. But when they called the album Abbey Road, drew everybody's attention to this place. So the ramifications of the Beatles was so great that immediately they called their album Abbey Road. The place changes its name to match the album. Van toen het idee kwam, Abbey Road live at Abbey Road, hebben we daar in eerste instantie om gelachen van crazy idea. En toen leek het te gaan lukken en toen hebben we nog even gedacht van gaan we dit echt durven en willen. En toen hebben we gezegd oké, doen we, dus er was geen weg meer terug. En toen zijn we keihard bezig geweest om de plaat onder de knie te krijgen. En dat is echt wel een race tegen de klok geweest. Het is net zo goed als met voetballen. Je kan niet oefenen hoe het is om in de Champions League finale die penalty te nemen. Want er komt een heel andere druk op. Ja, Abbey Road, hè. Dan Ja. gaan ze ineens synthesizers gebruiken. Maar het is meer... Dat origineel heeft meer die horen, hè? Ja. Nou, ik heb jaren geleden die Mini ook gekocht die we nu gebruiken. Dat was eigenlijk de enige die daar geschikt voor was, weet je wel. Omdat dat grote ding wat de Beatles hier gebruikten... Er waren 4 van zulke kasten. Maar daar kun je helemaal niets in programmeren, dus...
En in Here Comes the Sun bijvoorbeeld zitten al 5 verschillende patches in. Dus dat is niet te doen. Dat kan je helemaal niet live. Dat kan helemaal niet. Ja, maar dan staat hij in een andere toonsoort. Nee, ja, dat is natuurlijk niet. Dat kan niet. Hier is natuurlijk het midden. George Harrison went to America in late 1968 after the White Album was finished. Nee, dat kan je nooit doen live. He ended up with bringing back a Moog synthesizer to England and had it installed in his house in Surrey, in his bungalow. He decided that he would bring it in, or kind of have it, add it to some Abbey Road tracks. Programmable up to 31 semitones. There was a guy that they used called Mike Vickers, who had been in Manfred Mann, the band Manfred Mann, and had left and was a musical director and a conductor of orchestras. And he knew how to program the synths. They set it up in a room here in Abbey Road, and with his advice, they were able to find some sounds that were just suitable for some songs on Abbey Road. I think they added it to 4 tracks on Abbey Road have synth on it. Oké, dit is klaar. Ja. Ik wilde toch kijken of we niet zo'n grote... Maar er was een wachtlijst voor. En ik dacht, als ik die knakker bel... en ik zeg dat ik van de Analogs ben, dan krijg ik misschien voorrang. Maar hij had er nog nooit van gehoord. Dus dat hielp niet. Model 15. Dat zegt jou niks? Oké. Nou ja, we zijn de Analogs, ja. We gaan in juni opnemen in Abbey Road. Godverdomme. Dingen, die is een enorme wachtlijst voor. Die maken ze... Ja, dat is allemaal. Als ze besteld worden, dan gaan ze die dingen voor je bouwen. En er zijn er dus nu hoeveel? Niks. Je moet bij iemand terecht zien te komen die de Analogs kent. Maar er waren gewoon allemaal jonge lui. En het is al heel wat dat ze de Beatles kennen, maar van de Analogs hadden ze echt nog nooit gehoord. Ik moet eventjes even kijken, we moeten rechtstreeks naar Moog iets... Ja. Of ze over voorrang kunnen krijgen misschien, bij de levering. Oh, wacht even, sorry, ik zit aan de verkeerde knop. Nee, ja, maar zoiets is het wel, die moeten wel in. Nee, dat is wel raar hoor, dit. Godverdomme, hoe kan dat nou? Dus ik zoek ergens een ingang. Als je begrijpt wat ik bedoel. Every band wants to play here. It's like the cathedral, you know, it's the holy place. It's where it all happened, and there is a kind of, you can just tell there's a kind of reverence to the entire structure of the building. It's not actually a very glamorous building when you get inside. It's a working, functional studio. Dit is mijn eerste keer en ik vind vooral de studioruimtes vind ik ontzettend mooi. Dit ook, weet je wel. Dus al die oude wanden en alles wat hier aan de muur zit is allemaal tientallen jaren oud. Mooie visgatenvloer. En dan, ja, soms denk je dan inderdaad van, goh, dus hier zaten de Beatles altijd. Dat is wel speciaal. They need to really keep it looking like it looked then. But for bands, it's very special because the Beatles are clearly the biggest there ever was and the biggest there ever will be, and the music they did was so extraordinary. This is part and parcel of that. It's like, it happened in here. I mean, the White Album came out in third week of November, end of November 1968, and the Beatles just moved on quickly. You know, they didn't tour the album. They had stopped performing live. So it was just like, well, okay, what next? One of the things that affected them was that they had a very strong work ethic. And they were quite familiar with, okay, we finished that, what should we do next? Na de White Album, waar duidelijk hoorbaar is dat ze echt onafhankelijk van elkaar aan het opnemen zijn. Bij Abbey Road dan denk ik van, je hoort de magie weer van de band. Dat ze toch even, oké, laten we het toch even doen.
een Baldwin Electric Harpsichord gevangen. Het is hopeloos. Nou, kijk. Yes. Totaal... het wordt nog een feest. Het is wel een opknappertje, dit. Maar goed, we hebben er één. Nou ja, kijk, die Baldwin, dat is natuurlijk een van de 2 bijzondere instrumenten op de platen die niet ergens anders gebruikt zijn. Je hebt dus die Moog synthesizer en je hebt dan de Baldwin Electric Harpsichord. En dat ding speelt zwaar, jongen. Dus de eerste keer dat ik dat intro van Because deed, was ik gewoon met elke noot te laat. Want het is echt kata, kata, kata. Dus je moet er echt zo'n beetje op hameren. Nou, we hebben natuurlijk met Jan, dat is best wel een soort van drama, want die is 40 jaar muzikant geweest, zonder problemen. En met de Analogs heeft bij hem plotseling de tinnitus toegeslagen. Hij is wel beschikbaar om af en toe in te zetten, maar niet als volledige bandlid en nog helemaal niet op volledige tour. We hadden natuurlijk een 5-mans bandje. Het was echt heel compact en kon alles mee. En dat is, op het moment is dat gewoon anders. Maar in ieder geval hebben we 2 gastzangers. En Jan, die is nog steeds niet fit. Dus die zetten we gewoon ook in waar het mogelijk is. Maar het is een beetje behelpen op het moment. Nou, ik moet zeggen, met repeteren, het ging eigenlijk best vlot. Als band waren we best wel goed op elkaar ingespeeld. Omdat iedereen het nu al een paar keer heeft gedaan. Dat uitzoekwerk, hoe dat werkt. Jij doet dit, dat ding, jij doet dat ding. Dan kom je bij elkaar en dan gaat het allemaal wat sneller. We hebben alles tot op de millimeter uitgeplozen. Eigenlijk veel meer gerepeteerd nog dan voor de projecten tot nu toe. Omdat we dan altijd een soort van aanloop hadden met try-outs en een tour. En dat je dan de zoveelste show opneemt. En nu wisten we natuurlijk dat het meteen goed moest. Dus we hebben heel veel uren gemaakt bij ons in de studio. Ja, maar het irritante bij jou is, je kan het 10 keer zeggen en je blijft elke keer toch meer doen. Waarom doe je dat? Maar dat is het gewoon niet. Dat is het niet. Het is gewoon check, check, maar ik hoor tjede achter me. Het is zo irritant, man. Je doet gewoon elke keer niet wat het moet wezen. Ik hoor achter mij tjede. Dat is het gewoon niet. Het is gewoon irritant. Dat is wel waar. Ik zie jou gisteren bij Sunkin bij het begin poepoen met die shit. Oké, maar het is toch... Bedoel, ben ik nou gek of niet? Dan. Ja, wat dan? Kijk, dit heb je ook dat zo niet. Moet je het beter spelen. Je hebt het allemaal op film? Zoals afgesproken? Beetje... We hadden toch dat moment nodig, toch niet commenteren. Dus jongens, allemaal even mijn excuus, ja? Dat ik dat zo uitval. Ook naar jullie toe, maar met name naar Leon toe, ja? Sorry, man. En de kleine nuances zijn natuurlijk wel de problemen. Die hele medley met Son King en Mr. Mustard en Paul Team Pam. Dat gebeurt daar zoveel. Met vocal en met de gitaar. En, dus dat was even tricky om dat goed te krijgen. This idea of weaving together lots of different musical ideas, to have such a strong melodic flow, to bring back in echoes of prior tracks like in
Golden Slumbers, you hear a little bit of orchestrally, you hear You Never Give Me Your Money comes back in, and just that, the way it was woven was such an unusual thing. I don't think anybody had ever heard anything like it before. Godverdomme, het is nog niet heel makkelijk, dat Beatles. Het is best zwaar, hè, zo'n oefensessie met je hebt zoveel informatie wat je moet... It's the last album they made, but there's no sign of decay, if you like. It's another triumph. All their albums have been triumphs, and this is yet another triumph. Dit is ook het eerste stereo opgenomen. Dus dat hebben ze ook in de arrangementen volgens mij rekening mee gehouden. Sophisticated. Het is het meest sophisticated album. Er waren wel nummers die ze aan elkaar hebben gespeeld, geloof ik. Maar het meeste is later aan elkaar geplakt. En je hoort gewoon hoe dat loopt, dat hele medley aanloopje. Dat ze met z'n drieën de gitaar gaan doen. Ze zijn gewoon lekker aan het spelen. Doe jij dat, doe ik dat, we gaan gewoon een beetje zo. Laten we het gewoon maar even doen. When you look at the recording sheets and the tape boxes, so in the moment of its creation, it was called Ending. It wasn't called The End, it was called Ending. And I don't know, probably Paul, but I don't know exactly when he changed it to The End. But being that they were planning to do more, you would have to say that it wasn't because it was the end, it was just the end of the medley. Achteraf weet je dat het The End was. De vraag is dus, wisten zij op dat moment dat het The End ging zijn? En dat denk ik niet, eerlijk gezegd. Wij hebben uiteindelijk ook eentje gevonden, ook in Amerika, de West Coast. Die is nu hier naartoe gekomen, hier, dat wil zeggen naar Nederland. Oh, man. Oh, vet. Nou, volgens de foto moet die dus daar. God, wat is dat mooi. Hè? Wauw. Dat ding staat dan in een soort van kamer ergens. En dan wordt met stekkertjes worden allerlei modules letterlijk aan elkaar gekoppeld, waardoor je een sound krijgt. Maar je kan hem niet programmeren. Dus het is live onbruikbaar, want je kan niet tussen twee nummers een schema erbij pakken en dan 36 stekkers om gaan prikken. Want je kan niet binnen een nummer gaan herprogrammeren. Ja, het is wel een ding, ja. Zo'n hoofdpijndossier. Ja, dus in feite kan je met dat ding die exacte sounds maken als je heel erg aan de slag gaat. Maar ja, dat lukt dus niet in een show. Dus ik heb hem nu bij de Nerds in Den Bosch staan. Het zal altijd een combi worden van die Minimoog en die grote module. Ja. We hebben het niet op tijd kunnen krijgen voor hier. Hebben we een Minimoog gebruikt. Dat is ook uit die tijd, rond die tijd. Maar dat is wat compacter, wat minder ambitieus. Oh ja. Here comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, and I say it's all right. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun.
there's a lot of effects on the album. Octopus's Garden, there's a lot of strange vocal sounds and bubbles and things like that, you know, to affect the sound of the bottom of the sea. Best hard. Ja? Ja, het kan inderdaad wel met die... Zoiets, hè? Ik ben gewoon oud ijzer gaan verzamelen. Totdat ik een klank had waarvan ik dacht... oh, dat komt wel in de buurt. Dat kan ik helemaal niet. Nee, zijkant. Ja, in de boeken staat dat het een aanbeeld is. En ik had eerst een aanbeeld van, dat woog iets van 160 kilo. Nou, ik probeerde op te tillen, ik kreeg het nog geen centimeter van de grond. Ik denk, nou, dat kan ik die crew van ons niet aandoen. Dus toen had die man, die had gelukkig eentje, die woog 65 kilo. En dat was al erg genoeg. En die gebruiken we dus nu. Bang, bang, Maxwell silver hammer came down upon her head. Bang, bang, Maxwell silver hammer made sure that she was dead. On the Abbey Road album cover, they're walking across the zebra crossing right outside the studio. I mean, it was one of the cheapest, quickest album covers ever made, and yet it's one of the most celebrated and impersonated and revered album covers of all time. Dit is de eerste schets gemaakt door Paul McCartney. Die had het idee voor de hoes van Abbey Road. Belangrijk van die mannetjes is dat ze op gelijke afstand staan en dat ze allemaal dezelfde pas nemen. Hij gaf dat aan de fotograaf Ian McMillan. Het was McCartney's idee, maar Ian McMillan was weer een vriend van John en Yoko. Het is even een uitzoekwerk. Je moet de zebrapad een beetje van boven zien. En hoe lopen de perspectieflijnen dan? En ik denk dat het misschien iets hoger moet nog. Ik stond hier 30 jaar geleden ook op een trapje om een foto te maken voor de Beatles Londen. En wat we toen ook gedaan hebben, is kijken waar de zon stond, hoe de schaduwen liepen. Ik denk nog 1 stapje hoger. Ja, dit moet hem zijn. De Beatles kwamen hier aan, steken naar rechts over. Even wachten, weer terug, weer even wachten. Dat 6 keer. En er was eigenlijk maar 1 opname die helemaal goed was. Waar ze dus allemaal op gelijke afstanden, alle gezichten zichtbaar. En vooral ook die benen allemaal precies zo. Er staat hier op de hoek een lantaarnpaal. Ja, door dat als zonnewijzer te gebruiken kon je dus concluderen dat het 11:35 was. Dus dat hebben we in ons boek als feitje gepresenteerd. En sindsdien is dat overal overgenomen tot in de Wikipedia aan toe. You know, like buildings or castles or cathedrals get protected so they can't be changed. That bit of road is actually protected. And it's a huge tourist attraction and has been for almost 50 years. It was never stated on records. This record was recorded at. That's not on any Beatles album. So when they released an album called Abbey Road, no one knew why. What is Abbey Road? Where is Abbey Road? Why would they call it Abbey Road? We now assume that everybody understands that it was obvious that they recorded here, but it wasn't obvious. And when I first came to Abbey Road in 1970, there were 3 zebra crossings on this road. If you go further up, there are 2 more, and I didn't know which one they were on. Because I didn't know they were outside the recording studio, because I didn't know the recording studio was here. This is all knowledge that we have now, but there was a time when we didn't have it.
als je Abbey Road binnenkomt en je bent niet alleen een Beatle-liefhebber, maar ook gewoon een pure muziekliefhebber, dan er zijn zoveel mooie platen die hier zijn opgenomen. Ja, het is een soort van heilige grond. Kom je binnen, het voelt als een soort kerk. Normaal, als we een registratie doen, dan zitten we gewoon halverwege in een tour. Hè? Nou, ja, dat was nu niet. We wilden dit doen en ja, er waren 5 try-outs en dat is eigenlijk te weinig. Je kan het dan goed spelen, maar je kan het nog niet loslaten en je zit nog niet lekker in je vel. Daar moet je kilometers voor maken. Je kan het dan nog 25 keer voor publiek gespeeld hebben en 100 miljoen keer gerepeteerd. Maar het is dan toch, nu is het echt in Abbey Road. En dan komt er toch iets bij van, nu moet het echt goed, weet je wel. En er zit wat extra wedstrijdspanning op, zoals ze dat dan in de voetbalwereld zeggen. Mostly they worked in number 2. But they did use number 1 as well. It's so big that they would use it for special events like the great session for A Day in the Life when they had this 40-piece orchestra doing those great swells of sound from the lowest note to the highest note for A Day in the Life. They worked at night, the Beatles. But it meant that they had this building to themselves. In the daytime, it was busy with other artists. The Beatles never had this place monopolized. They would always be sharing the space with loads of other EMI recording artists would always be recording here. Across all genres of music. But at night, everyone else was gone. And then they could do whatever they liked. They could smoke and they could wander around and they could go into other rooms and see what instruments were lying around and think, oh, we'll use that. And they'll take the instrument and bring it back in here and then put it back there at the end. And so they had the run of the building, and that was the beautiful thing about it. It was like a free creative workshop that was at their disposal. De bedoeling was dat we hier gewoon iets kleins zouden doen. En iets wat totaal in contrast stond zou staan met wat we met die Abbey Road in Studio 1. En toen ik hier binnenkwam, toen dacht ik, ja, maar hier staat gewoon ook weer een groot podium met een PA. En ja, daar was ik niet zo blij mee. Met het, Nee, maar ik wil me concentreren op Abbey Road. Ik wil dit niet. Dit haalt me helemaal, het maakt het echt... We wilden eigenlijk beginnen in Studio 2 om eigenlijk een half uurtje lang, misschien iets meer zelfs, een introductie te doen van de diversiteit van muziek die hier gedaan is. Dus beginnen bij heel vroege en eindigen met de heel late. En ook een nummer van Pepper erbij te doen en van Magical Mystery Tour. Maar uiteraard zonder orkest en zo, want dat past hier allemaal niet. Nee, ja, maar dat contrast had groter moeten zijn, vind ik. Dan ja, gewoon op de grond. Met 2 fijne mensen, dat kan er niet. Ja, maar goed, ja, ze komen toch ook voor die studio. Maar toen kwamen we hier en toen zagen we de setup van Studio 1, waar het album, en daar ging het uiteindelijk met name om. En dat was echt betoverend. En hier is eigenlijk de magie van deze plek, is de kaalheid. Dat ervaar je als je hier binnenkomt. Je hebt een idee van een soort van romantisch beeld. Je komt hier en het is eigenlijk een beetje een oude bende. Dat is de charme ervan. De historie zit in de vezels van de ruimte. En toen stond hier een podium en een PA en een drumstel op een verhoogd podium. En het zag er eigenlijk allemaal een beetje te geforceerd en te formeel uit. Ik denk, wat een rare indruk maakt het. We staan hier gewoon als een coverbandje, als een cabin. Zo hier on holy ground. Dat een beetje, dat is zo stom. En toen hebben we eigenlijk besloten om het om te draaien. Te beginnen met het album, zodat we alle focus op het album hebben. En dan eigenlijk als toegift naar Studio 2 te gaan om daar een 5-tal liedjes te spelen in een soort van totale relaxte ambiance. Zeg maar, de spanning was er al vanaf, omdat het album al was geweest. Het was gewoon een leuk toetje voor de mensen, weet je, omdat ze zaten natuurlijk in 1 en eigenlijk is het hier natuurlijk leeuwendeel opgenomen. Dus toen hebben ze toch nog een ervaring in Studio 2 gehad.
not gonna go, Bonnie. I will be in the Where do you want us? Yes. When you come? No, we're not gonna cross. No, you can't cross. We're stuck. Just we see behind you the. Maybe we have people cross and the band's not. Yes, they just stand. Nee, ik heb nog nooit het zebrapad gedaan en dat ga ik ook zo houden. Want ik doe niet aan zebrapaden. Dat is zeg maar de type Beatle-verering wat niet voor mij is weggelegd. Nee, echt. Ik ga er niet overheen! Ja, we hadden wel zo'n gitaar nodig. Hè, want dat is waar George op speelde de laatste jaren. Een Palisander Rosewood Telecaster. Het was een prototype. Ik vond deze op net. En die zat in Bari, in de hak van Italië. Die man die hem verkocht, die heb ik laten checken. En dat is inderdaad een handelaar, dus het was bona fide. Toen zei ik van ja, ik wil hem eigenlijk toch wel in mijn handen hebben. Ik wil hem niet zomaar laten komen, zo'n duur ding. Oh, angels. En ja, moest ik natuurlijk uitproberen. En, maar het ding was onbespeelbaar. Ik zei, waarom is die fret zo... Ja, I didn't refret it because then the value of the collector is down. En ik zei, ja, maar we want to play it, you know. So it has to be refretted. En hij had er ook hele dikke snaren op gezet. Omdat de hals, die was behoorlijk recht. En de hals moet altijd een beetje concaaf zijn. Een beetje, klein hollentje. Maar die was nooit recht, terwijl de pin al helemaal los was gedraaid. Maar om dat dan op te vangen had hij de dikke snaren opgezet... zodat die hals een beetje zo getrokken zou worden. En de brug had hij heel hoog gezet. Dus ik kon echt niks. En het was 40 graden in zijn appartement. Je moet je allemaal weten, dus je moet heel goed documenteren... van hoe moet zo'n ding eruit zien eigenlijk. Yes, en, ja. Nou, dat klopte allemaal wel. Het serienummer en de potmeters die erin zaten waren van 66. There's quite sharp corners. It's not... Maybe it's definitely different from the 60s. En oké. Hij klonk wel goed. De klank klopte wel voor mijn gevoel. Dus nou, toch maar meegenomen. Thanks, Bob. Dat er was nooit een gitaar gebouwd helemaal van palisander. Palisander wordt wel gebruikt voor de toets van een gitaar. Vaak. Maar niet ook de hals en de hele body ook van palisander. Dus ik geloof dat die van George, die was ook eigenlijk niet te tillen. Ja, Fender wilde natuurlijk dat de Beatles op hun spullen speelden. Dus hij kreeg deze gitaar. En ja, beviel hem. Dus hij is erop gaan spelen. Hij heeft hem veel gebruikt. Er zijn er ongeveer 400 gemaakt. En daar is dit er één van. Het is heel moeilijk te vinden. En we hadden een ticket voor de gitaar geboekt ook. Mr. Extra Gitaar. Stond er op de boarding pass. Meteen opnieuw laten fretten in Nederland. En nou speelt hij als een zonnetje. De hals is weer goed en hij klinkt waanzinnig. In an octopus's garden in the shade. Ja, nou ja, Ringo die heeft altijd op zo'n Black Oyster Ludwig gespeeld. En met Let It Be is hij overgegaan op de Ludwig Hollywood Kit. En dat is een van maple, dus een soort oranje-achtige houtsoort. En dan had hij ook ineens dubbele toms. Want hij had altijd één hangende tom en een floor tom. Met die Hollywood Kit had hij 2 toms en dan weet je bij Come Together. Dat kon hij op zijn oude kit niet. Dus wij ook niet. Dus toen hebben we ook maar eentje aangeschaft. Nou, het moet gebeuren morgen. We zouden benoemen. Oké. Hoe laat zijn we hier morgen? 11 toch? 11 uur? 11 uur. Oké. Dit ziet er al 100 keer beter uit dan hoe het er gisteren uitziet. Dat was daarvoor helemaal verschrikkelijk. Ja, echt heel erg. Loco, hij moet wel gestemd worden. Die trap moet sowieso weg. Bij de White Album en ook bij Pepper heb je natuurlijk momenten dat je iets introduceert.
Dus dat je dan even op de achtergrond gitaar wisselen of weet ik veel kan doen. En gisteren was het bewust voor gekozen, omdat het heel goed werkte in een van de try-outs, om het zonder praatjes te doen, waardoor je veel meer in het gevoel van de plaat blijft. Dus dat werkt heel goed. En we merken ook aan het publiek dat ze er veel beter in of erbij blijven of erin blijven. Maar ja, het vereist dus ook logistiek wel wat. Dat niemand zit van, oh ja, welke gitaar nu? Of, oh ja, we moeten nu een toetsenbord ergens naartoe, weet je wel? Het is allemaal zo, ja, gestroomlijnd. Kunnen wij zo even de changementen maken? Wil ik even zien, de Baldwin en de piano? Ja, dat kan. Alleen ze zijn nog even bezig met een brommetje. Maar we hebben van een hoop spullen wel reserve-exemplaren. Er zitten natuurlijk echt zulke zeldzame dingen bij die je gewoon niet zomaar weer vindt. Dit is de oude situatie. Ja. Ik wil nog even luisteren hoe dit klinkt. We dachten echt goed voorbereid te zijn. We hadden de dag ervoor alles uitvoerig gesoundcheckt en overwogen, toegift, noem maar op. En nou, gewoon goed geslapen. Hier naartoe. En dan opeens tegen die paniek. Die overheersde eigenlijk alles. Je kan natuurlijk ook dan, als je het in 2 gedaan hebt, even zeggen, we wachten nog heel even. Want een van onze muzikanten zit nog in de auto. Marijn had op zaterdagavond nog een festival in Nederland met Neverone. Dus die zou zondagochtend om 6:55 komen met EasyJet. Toen hoorden we dat Marijn nog op Schiphol stond. Dus die was om 4 uur uit zijn bed gekomen. En die was om 5:30 op Schiphol voor de vlucht van 7 uur. En toen was het inmiddels 1 uur 's middags. Stond hij er nog. En sure enough, een half uur later kwam het nieuwtje, de vlucht was gecanceld. Paniek in de tent, want de eerste show begon om 2 uur. Ja, dat was wel even billen knijpen. Ja, dat gebeurt dan weer net als je in Abbey Road staat. Ja. Omgeboekt, mocht hij niet meer op. Toen moest hij terug naar dit vliegtuig. Dat stond al klaar om weg te gaan. Toen bleek iets mis te zijn met de vleugel. Dus nou moet hij sowieso kijken of hij via een andere manier hier naartoe kan vliegen. Dus bij de eerste show moeten we toch kijken of Jan van der Meijt kan zingen. Zouden ze hier mensen kennen in Abbey Road die dit kunnen zingen, ergens in Londen? Maar give it a try met Jan, toch? Ja, het moet. Ja, dat moeten we gewoon doen. Waarom? Omdat het is gewoon geen optie dat er hier 200 man zitten met hoge verwachtingen. En God weet wat voor uitgaven om hier te komen in hotels en toestanden. En dat je dan zegt, we kunnen dus Oh Darling niet doen, want onze zanger zit vast in Amsterdam. Weet je wel, Jan heeft het wel eens gezongen vroeger en hij kan het eigenlijk best goed zingen. Maar het is natuurlijk gewoon best wel een bitch van een nummer, omdat het Paul is op zijn 26e. Het is al een van de beste zangers ter wereld en dan ook nog op zijn 26e. En dan moet je dan op je 64e dus even gaan doen. Maar goed, het was geen optie om het niet te doen. Dus we hebben tegen Jan gezegd, ja sorry, je moet het doen. Nou, dus die eerste show begon lekker relaxed, zeg maar. Met een aatje? Ja. Oh, darling. Please believe me. Dus die heeft echt alles uit zijn tenen geperst om die brug met name in Oh Darling te halen. Dat heeft hij fantastisch gedaan. Maar dat had hij geen 3 keer volgehouden. Dus als Marijn niet die ene laatste stoel op British Airways had gehaald, dan was deze hele opnamesessie eigenlijk fout gelopen. Ik hoop dat het wel voor Jan, dat zijn gehoor wel echt beter wordt. En dat hij wel weer op zijn oude niveau kan komen. Dat hopen we natuurlijk allemaal. When Paul was doing the vocal for Oh Darling, he knew that it would be something that he would achieve with the first real vocal take of the day. That if he just kept on doing it and kept on doing it, he would get further from it. But so he got into a little routine of coming in and doing a vocal on Oh Darling. If he liked it, well, if he wasn't so sure that it was the best one, he would say, I'll come back in tomorrow and we'll do, the first thing I do tomorrow will be an Oh Darling vocal. And I think it was maybe the 3rd or 4th day when he got the one. En McCartney zelf heeft nooit live gedaan. Dus je moet maar iemand vinden die dat kan. En dan zonder stuk te gaan, want die moet het volgende dag weer doen. Nou, Marijn die kan dat heel goed. Hij kwam op de 5 uur show, hij kwam om 5:10, dus die hebben we 10 minuten uitgesteld.
Ben? Ja. Nou, steek maar. Ja, nou, man. Ja, mooi, hè? Moest met de lekker even liggen. Ja, ja. Niet te dik, niet. Nee, van 4 uur serieus vanochtend onderweg, hè? Ik heb, hoe heet het? Staat zijn microfoon de goede hoogte? Bart, weet jij dat? Dat doet hij zo. Ja, maar hij heeft, het is tik. So the Beatles and George Martin were coming back together again on a renewed footing. Meenemen dan. Today's memorable date in the Abbey Road annals will be the brilliant Dutch band The Analogues reliving. Ja, bij het vierde nummer moest ik dus ik stond ook te zingen. Ik merkte al van wow, ik ben een beetje ziek. En vooral toen ik klaar was, kwam het podium en ik... Wow, oké, dat ging allemaal heel snel. The Analogues, Rocket. Toen heeft hij een soort Dr. Bibber versie van Oh Darling gedaan. Maar de laatste, toen was hij gelukkig wat gekalmeerd. Toen kwam het er weer uit zoals het hoort. Maar dit is een gevalletje. Niemand heeft iets van gemerkt. Op een gegeven moment dacht ik, er zijn heel veel mensen die gewoon come what may willen, die gewoon hierbij zijn. En als je ze vraagt om daar een donatie aan te verbinden naar een goed doel, dan zullen ze misschien best wel bereid zijn om fors uit te pakken. Maar door de licentie van Abbey Road, waar ze mogen een paar keer per jaar mogen ze hier evenementen organiseren, maar niet vercommercialiseerd. Dus er mogen geen kaarten verkocht worden. En het veilen van die kaarten is technisch gezien een verkooptransactie. Dus dat kregen we niet rondgebreid. Dus uiteindelijk hebben we toen gezegd van nou, dan doen we het anders. Dan vragen we aan de mensen die op onze newsletter zijn geabonneerd. Dat zijn er, ik geloof 5000 of zo, best wel veel. Die vragen we of ze geïnteresseerd zijn om mee te komen, want we need an audience. Maar dan moet je wel uitleggen waarom jij vindt dat jij nou juist moet komen in plaats van een ander. En daar kwamen echt heel veel, ik geloof wel bijna 2000 reacties op. En ik heb ze allemaal doorgelezen. Dat was echt wel heel veel versies van hetzelfde, maar ook heel veel originele verhalen. Je kan het echt niet bedenken. En daar hebben we er een stuk of 500 uit geselecteerd. En daar hebben we er weer de helft uit getrokken eigenlijk, als loodjes. Dus dit is gewoon kicken. Ik sta niet onder kippenvel. Dat is echt waanzinnig. Dat ik hier een keer mag komen. We staan stijf van de stress. Dat is zo ver weg van de realiteit voor heel velen. Dat voor mensen die in staat zijn geweest om hier een kaartje voor te machtigen. Dus, ja, dat kan ik niet inschatten hoe dat voor hen geweest moet zijn. Maar ik denk nog wel veel bijzonder dan voor ons. Dichter bij de Beatles kom je niet. Super gaaf. De term heiligdom neem ik niet zo snel in de mond, maar ik denk dat voor heel veel mensen wel dat heeft. Ja, het krijgt een extra lading. Dat kan je niet eens makkelijk omschrijven, maar je zit gewoon op een heilige plek die muziek te spelen en je laat die muziek hier klinken zoals wij denken dat die geklonken zou hebben als ze het zelf hadden gedaan. Die een fantastische ervaring hebben opgeleverd. Hopelijk ook een hartstikke goede plaat. En hopelijk dat die magie van die plek en die magie van dat moment ook op die plaat gevoeld kan worden. Het is fijn dat je de reactie ziet, dat je denkt van oké, er komt echt iets binnen daar. En dat is natuurlijk waar het om gaat. Kijk, als je het niet over kan brengen, dan is het niks waard. Dan kan je nog alle spullen hebben en alle, weet je wel. Maar ik vond het wel bijzonder, ja, dat je mensen wel echt geraakt ziet zijn. I think it was the most exhilarating experience I've ever had. It's like I can't even talk. He can't put it into words. It's a religious experience to me. It's something that's so powerful. I mean, they do it so well, but
to combine that with being in this studio as well. It's overwhelming. I saw all the Beatles, I met all the Beatles, and many times, and as a kid, and still know Paul, and I think he will be very impressed by this tonight as well. They nailed it, absolutely nailed it. Wonderful. It wasn't the Beatles, but it's the nearest we can get. Ja, als je hier de eerste keer aftikt en je gaat dat album spelen, dan ben je daar totaal niet mee bezig. Ben je alleen maar met de opperste concentratie bezig om het goed te doen. En eigenlijk had ik het idee, het is eigenlijk wel, voelt eigenlijk wel vertrouwd. Het is net of je in het theater staat. Dat heb ik eigenlijk 3 keer gedaan. En bij de laatste keer denk je ineens van, fuck, sta God voor een holy ground, weet je wel. Je bent in Abbey Road. There isn't a thing about the Analogues operation that is wrong. Everything seems to be superbly well organized and considered, and it's the right approach. They are not the Beatles, so they won't sound just like them. They won't be wearing the clothes. Only the Beatles could sound like the Beatles, but these Dutchmen are going to have a go at recording Abbey Road from start to finish. They've been putting in a ton of rehearsal. Dat je dan zo in de studio 1 dan Here Comes the Sun speelt. Dat is typisch zo'n nummer. En dan zie je gewoon echt kerels van, weet ik veel, 50 plus, echt huilen. En dan schiet ik zelf ook bijna vol. Dus dan denk ik altijd van, nee, kut, ik moet even naar het bordje uitgang kijken, weet je. Dus dat is mijn redding, naar het bordje exit kijken. Dat is iets magisch. En dat wij voelden dat het publiek dat ook voelde. En die voelden dat wij een beetje gespannen waren. En wij waren weer meer gespannen omdat wij voelden dat die mensen dachten van dit is ongelooflijk. Dus het werd een soort van wisselwerking van emoties. Ja, het is echt zoiets van, nou, dit neemt niemand ons meer af. Het is wel heel tof. Ja, dat de Beatles in zo'n korte periode zoveel verschrikkelijk mooie platen hebben gemaakt. En de dag van vandaag, dat is bijna niet... Omdat het kon ook toen in de 60's helemaal, want er was gewoon, alles was nieuw. En dat ze hunzelf gewoon niet hebben belemmerd om te denken van... hé, we hebben dat gedaan, dat was een hitje, dat moeten we nog een keer gaan doen. Nee, ze wilden gewoon elke keer iets nieuws. Ladies and gentlemen, the Analogues. It's been a hard day night. 'Cause I'm the tax man. Yeah, I'm the tax man. Eigenlijk kan ik pas zeggen dat bij de allerlaatste toegift van de derde show, dan hier in Studio 2... dat ik pas bij, nou, weet ik veel, bij Taxman of zo, dat ik rondkeek en dacht, oh ja, dit is ook echt hier opgenomen. Hier waar ik nu sta is dit opgenomen, dit nummer dat wij nu spelen. Dus toen hadden we eigenlijk pas voor het eerst dat je echt kon beseffen van... oh ja, dit is Studio 2 en wij spelen hier de muziek die hier is opgenomen. Yeah, Abbey Road is a monumental album to finish with. Het is altijd gevaarlijk. Je moet niet te veel in je eigen mythe of zo gaan geloven. Zo van, oh ja, we zijn zo fantastisch bezig. Maar want het blijven wel, en Fred houdt het altijd heel nederig... het blijven wel de Beatles die het mogelijk hebben gemaakt dat wij het überhaupt doen. Maar als je het dan toch doet, dan maar op onze manier. En dan past wel enige tevredenheid bij dit weekend. Their music did inspire and enlighten and enthrall and entertain and delight. But beyond that, the ramifications of their popularity, of their single-mindedness, of their determination, of their self-containedness in the way that they thought and they wrote and they appeared in and then they sang and they played and they did everything themselves, just changed the business for everybody. It changed our culture almost overnight. It changed the world. That's 7 years you're talking about. So you think about how big they got, how many hit records they had, how much fame they had, that this band stayed together that long.
is pretty amazing to, you know, and there was really a bond between these guys. Nobody knew the Beatles had broken up until the following April, when Paul McCartney was issuing his first own LP album and put out a press release saying, essentially, I'm not going to work with those guys anymore. I think we're finished. And this is me now, just me. And that became the headline. Beatles break up. Paul McCartney breaks up the Beatles. But for one, it was 7 months earlier. And for second, it wasn't Paul McCartney who broke up the Beatles, it was John. Dat was wel een soort van mokerslag. Maar ja, je ging toch met McCartney solo en met Lennon solo en met Harrison solo door, in de hoop dat ze ooit op enig moment een keertje weer opnieuw bij elkaar zouden komen. En als je dan bedenkt, stel nou voor ze waren bij elkaar gebleven. En ze hadden dan hier in 71 nog een nieuwe plaat gemaakt. Dat was echt zo waanzinnig geweest. Maar dit is zo'n bijzondere ervaring. Dit is, ik denk ook voor de Analogs, hoe moet je hier overeenkomen? Dat weet ik niet hoor. Dit is echt wel echt heel speciaal. En dat doet natuurlijk de vraag. Ze zijn gestopt op hun hoogtepunt. En dan moet je je dus afvragen, moeten wij nu ook stoppen?